Dit zijn ze dan. Fruitvliegjes. Normaal gesproken leven ze buiten. En ze leven dan van fruit, bloemen en afval. En ze vinden dat omdat ze echt heel goed kunnen ruiken. Dus als ik zo'n rijpe banaan in huis heb liggen, dan ruiken ze dat ook. Dat ruiken jullie, hè? In dit bakje doe ik een stukje banaan en een stukje appel. Dan doe ik die pot met fruitvliegjes er bovenop. En dan gaan we eens kijken hoe goed ze nou ruiken. En daar gaan ze al, hoor. Kijk, zijn ze peuzelen. Zelfs als ik thuis alle deuren en ramen dicht heb, dan komen die vliegjes nog binnen. Dat komt omdat een fruitvliegje maar 2 tot 4 millimeter is. Dat is dus echt ontzettend klein. En als we ze goed willen zien, dan leggen we ze onder de microscoop. En omdat ze zo klein zijn, kunnen ze door de smalste spleetjes en de kleinste gaatjes. Dus als ze echt willen, komen ze juist toch wel binnen. Zo zijn ze eigenlijk wel leuk. Leuker dan bij mij thuis. Dat fruit vinden is niet alleen lekker om te eten. Ze leggen er ook hun eitjes in. Maar daar heb je natuurlijk wel mannetjes en vrouwtjes voor nodig. En mannetjes die zijn te herkennen aan hun zwarte achterlichaam. Vrouwtjes hebben dat niet. En mannetjes hebben, net zoals bij ons, hun geslachtsorgaan aan de buitenkant. En daar bevruchten ze de vrouwtjes mee, die vervolgens de eitjes gaan leggen. Onder de microscoop kun je het eitje goed zien. En hier ligt een vrouwtje dat een eitje uitleg is. En in het cirkeltje zie je het eitje. Het is wit en doorzichtig. Na een dag komt er een larf uit het eitje. En die larf die gaat vervolgens verpoppen. En uit die pop komt het fruitvliegje. En dat hele proces van eitje tot fruitvlieg duurt ongeveer 10 dagen. Als zo'n vrouwtje eenmaal bevrucht is, is er geen houden meer aan. Want één zo'n vrouwtje legt al gauw 400 eitjes. Dus als je meerdere van die vrouwtjes rond je fruitschaal hebt, ja, dan heb je voordat je het weet overal van die fruitvliegjes in je huis. Die fruitvliegjes zijn dus echt ontzettend vervelend, want je krijgt ze je huis bijna niet meer uit. Maar je zou het niet geloven, er zijn mensen ook heel blij met fruitvliegjes. Ze worden namelijk gebruikt voor onderzoek. Bijvoorbeeld hier in het Radboud Universitair Medisch Centrum. Bonnie, waarom kweek je nou fruitvliegjes in een ziekenhuis? Wij kweken fruitvliegjes die dezelfde problemen hebben als mensen met een verstandelijke handicap. En we proberen er zo achter te komen wat er fout gaat in de hersenen van deze mensen. Maar wat doen jullie met al die informatie dan? Nou, deze kennis proberen we later te gebruiken om deze mensen te helpen. Oh, dus ze zijn echt heel nuttig, die fruitvliegjes. Ja, zeker. Oké, maar ik heb ze toch wel liever buiten mijn huis. Ja, dan helpt het misschien om je huis een keertje schoon te maken. Of de vuilnispakken te legen. En misschien kun je je fruit in de koelkast bewaren. Als je geen fruitvliegjes wil, dan moet je je fruit in de koelkast doen. En als ik voortaan een fruitvliegje tegenkom, dan doe ik gewoon aardig. Want ze blijken nog heel nuttig te zijn ook.